ik. Het is niet alleen ik vandaag hoor, het is nog iemand. Hallo! Ja, die jongen had een beetje volgers nodig, dus daarom dat hij vandaag mee is. Want weet je wel, dat is tegenwoordig waarom dat mensen nog met mij mee spreken. Hè? Nee, dat is niet waar, no shade. Mensen, wij gaan vandaag iets super tofs doen. We gaan iets redelijk basic doen, we gaan een beetje dingen ruilen. Maar het leuke is, we gaan er levensboodschap bij doen. Mensen, het is hier dus massa's voor vandaag, dus even zeggen, die vlog mij ook is dus ook alweer een jaar geleden. Ik ga daar voor de roep! Oké, we zijn nu onderweg op zoek naar een Carrefour voor een appeltje te gaan halen, van blijkbaar moet je beginnen met daar zijn de appels, man. Daar zijn de appels. Ja, oké. Na 30 jaar zoeken heb ik dus een Carrefour gevonden, dus we gaan een appel gaan zoeken en toch gaan we er een keer aan beginnen. Nee. Is het waar of niet? Maar je weet het te worden. Ja, dat is schoon. We hebben dus een appel gekocht. Voor 37 cent. 37 cent. Dus we zijn begonnen met iets van 37 cent. Maar gaan zien met wat we gaan eten. Misschien met een iPhone of zo. Dan heb je massa's klik bij titel. iPhone voor 37 cent. Ik weet wel, hè. Zo doe ik dat. Maar niet van zo dicht, hè. De bedoeling is dus, bij elk dingetje dat we ruilen, moeten de mensen dus een levensboodschap zeggen. Dus wij geven deze appel door met de levensboodschap. Het leven en je komen netten. Mega awkward. Dus we noemen hem Willem, want niemand wil hem. Die was echt goed. Die was echt goed. Ga je hang. Ik heb het wel heel anders. En je wilt dat kwijt? Ja, ik zit dat. Oké, ça va. Ça va, oké. En de boodschap bij de appel is: het leven is geen probleem. Ja. Welke boodschap mag de fles deo meedragen? Mag zo weten levensboodschap zijn? Vaarwel. Nog veel plezier in het leven. Bedankt, hè. Het lied van de appel. We zijn nu aan het gaan naar een random plekje in Brugge. We weten zelf niet al waar. Ja, we zoeken iemand die stinkt, want we hebben een deo gekregen. Nee, we geven aan niemand die stinkt. We geven het gewoon aan iemand. Ja, we geven het gewoon aan iemand. We hebben de appel kunnen omruilen. Omruilen en een keertje weer. Hebben we een vogel? Ja, wil jij dat? Oké, wat willen jullie ook in de vlogception right now? Ja, oké, maakt niet uit. Oké, doe maar. Wil je dat? Wil je een fotootje trekken? Ah, is me daar? Stop met dromen, jongen. Eet u koekje. Ik ga het er zo hard in steken. Oké, nu dat ik zo aan het vloggen ben in een stadje, vind ik het echt, ja, zo vroeger hè, als ik zo... Beter hou je gewoon je bek, er komt toch niks deftigs uit. Zo iedereen vond dat zo raar, maar nu nu lopen gewoon in Brugge. Ik weet niet of jullie iets hebben, dat mag niet. Wat zijn er mag iets doms zijn. Dat is wel een ruil. Ik heb een andere fles deo. Al onze dingen dat we ruilen, hebben een boodschap meegekregen van de persoon die het meegaf. En deze fles deo zegt succes in het leven en vaarwel. Fantastisch. Ja. Weet je wat dat deze fles deo gaat vertellen aan mensen? Niet zweten. Gewoon spuiten. Oké, dus we hebben de deo kunnen omruilen in een andere deo fles. Ja, we zullen de test doen. Je ruikt wel goed. Ja, hij ruikt echt goed, maar feitelijk heb ik hem niet geroken, maar ik ga ervan uit dat hij goed ruikt. You're so weird. Zo gewend om zo te vloggen in een Je stad. praat meer dan een meisje. Ja, maar mijn mama zegt dat ook altijd. Ja, oké. Ik ben een echte zo knalpower. Oké. Stop. We zijn een ruiltocht aan het doen en we hebben dus al van alles geruild. En zit nu met dit flesje deo. En we vragen ons af of jij iets zegt dat je wil ruilen hiervoor. Moet je dat niet meer hebben? Oké, ça va. De fles heeft ook een boodschap mee. Alles dat we krijgen heeft een boodschap. En de boodschap is gewoon spuiten en niet zweten. Ik weet niet wat dat hemdje wil meedragen van boodschap. Gewoon dragen en niet wegspelen. Oké, dank u wel hè. Dankjewel. Dank u wel. Kom Bo, vertel iets. Hallo? Oh my god! Kijk, ze zitten er. Ze zijn beschaamd, Bo. Dank jullie wel. Lief van jullie. Merci, hè. Dank u wel. Tada. Oké, dus we zijn begonnen van de appel en we hebben een hemdje gekregen. En wat hebben we nog gekregen? Een happy. Oké, zij heeft donuts gekregen. Dan kun je altijd doen. Zij heeft donuts. Oh, wacht. Focuscamera. Ja. Oh my god, ik had beter op Snapchat gezet. Zij heeft... Ga dat doen. Ja, wat gaat erachter? Haatfout. Vlog gaat fout. Vlog gaat fout. Wat zijn ze? I don't know man.
Ik weet het niet. Ah, hier zijn ze. Ik vind het wel een cool hemdje, ik wil het eigenlijk voor mezelf houden. Bo is famous vandaag. Voilà. Nu moet je eigenlijk niet filmen, oké? Tenzij als jullie iets willen zeggen, shout out naar mama of zo. Doe maar, ja, zeg maar wat je wilt. Groetjes naar Elisa. Groetjes naar Elisa. Love you Elisa, wie je ook bent. Thanks. En bedankt voor het donaten, je is super lekker. Ze wordt kleiner en kleiner. Hé, had ik even ergens aan, ik wil je zo... Hé, wacht, ik wil je pakken met mijn vinger. Oké, we zijn hier terug met een iets wouty knolpower vlog. Ik wil je even meedelen. We hebben echt een cool, we hebben echt een cool hemdje gehad. Wacht, ik ga even een review doen. Ja. Dit is een hemdje en ja, Oké. Ik ga je er zo hard uit knippen. Hey, dit is ik! We gaan nu terug verder doen met de video waar jullie nu naartoe kijken. Dat is zo ruilen. Zo ruilen, ja. Dude! Ze weten dat! De kwaliteit van deze camera is op en top. Ik ga even nog een beetje dingen vertellen over het dagelijks leven. Het dagelijks leven is echt niet interessant. Maar jullie kunnen mij ook altijd volgen op al mijn sociale media's. Ik ben een nutteloze jongen die nog altijd naar school gaat. En mijn YouTube channel is niet iets fouty. Daar moet je zeker niet naartoe gaan. Nee. Je hebt dat er allemaal uitgedaan, hè? Ik ga dat gewoon massas bewerken dat je echt belachelijk lijkt. Oké. Oké mensen, dus ik vond het hemdje ietsje te leuk om te ruilen met andere mensen. Dus ga ik even meedoen in de ruilactie. En dus ik kan nog deze briquet zitten. Nee, grapje, ik had dat over laatst gekocht omdat ik iets moest fikken, zo een armbandje. En dus ik ga het ruilen voor deze briquet. Dus de boodschap dat het hemdje met zich meedroeg was gewoon dragen en niet weggooien. Ik ga het zeker niet doen, want ik vind het echt een cool hemdje. En dus de boodschap dat deze briquet meedraagt is, kom, hij moet ook een boodschap verzinnen. Verzin maar een boodschap. De boodschap is, maar kunnen we niet gewoon voor een goede shot gaan zetten? Doorzetten, we zetten die camera aan en Tom nog een keer, snap je, dat is een beter shot. Dan zet je, snap je, dat is niet met wiegel waggel, snap je? Ga je houden. Je bent aan het filmen eigenlijk. Mama gaat een thumbnail. En deze briquet krijgt dus een nieuwe boodschap mee en dat is... Saf ze. Stek ze aan. Mijn levensboodschap voor de sigaretjes en voor de aansteker is, rook niet. We zijn een ruiltocht gaan doen en we zijn nu met deze briquet. Ik weet niet of jullie het zelf dat je wil ruilen voor. Ah, cool. Oké, alle voorwerpen en telkens die boodschap mee. En de boodschap van de briquet is aangesproken. Hé, stek je dichter, je gaat dat niet horen. Welke levensboodschap mag de kogel mee hebben? Poets je tand. Ja, poets je tand. Poets je tand, voilà, kijk. Dank u wel. We zijn er wel nog aan het doen. Elk voorwerp heeft een boodschap. De boodschap van de kogel is poets je tand. Dus we mogen een levensboodschap mee. Hoe je niet mee te maken hebt, maar gewoon iets zijn, iets inspirerend of zo. Poep in de pot en niet ernaast. Poep in de pot en niet ernaast. Dank u wel. We gaan doorheen. Mogen we iets vragen? Zeg maar. We zijn een ruiltocht aan het doen en we hebben een wc gekregen. En jullie iets dat je wil ruilen voor de wc? Gewoon iets. Maakt niet uit wat. Random, ja. Een pen. Een pen, oké, ça va. Alles krijgt een boodschap mee en dus de boodschap dat het wc'tje heeft meegekregen was kakt in de pot en niet ernaast. Oké. En welke boodschap mag de pen mee hebben? Ik weet niet. Zo een quote dat je op Instagram onder je foto zou zetten, zo. Schrijf ermee. Schrijf ermee. Oké, ça va, dankjewel. Alsjeblieft, veel plezier. Hoe iets vragen? Ja. Hebben jullie iets van voorwerpen mee of zo? Ja? Binnen. Zou je dat willen ruilen voor die pen? Nee. Fuck, dat ging veel te cool zijn. Ik heb een keer. Werkt die nog of niet? Nee. Ja, maar stik gewoon mensen in het zak en zeg gewoon dat die wel werkt. Elk voorwerp heeft een boodschap. En de boodschap van de pen was schrijf ermee. Welke boodschap? Stik op bom en een blad. Oké. Zeg strijder. Oké mensen, het is al 6:30 en om 7:05 heb ik trein en dan ook. Dus ja, we gaan al doorgaan naar het station. En dus hebben we onszelf een challenge gegeven. We zitten hier nu nog met een briquet van mij, dat is juist een beetje getreuzeld dat we weer iets gaan eten. Dus wat gaan we doen? We mogen hem alleen nog maar ruilen onderweg naar het station. Ik moet niet ergens anders nog speciaal naartoe gaan. En als dat nog lukt, ga ik content zijn. Wouter, wou je daar nog iets aan toevoegen? Good chilling, yeah, right. Oké, dat was genoeg. Met zodanig hard moet lopen dat we niet in kunnen ruilen. Dus we zijn nu in het station, dus als het nu nog lukt, ga ik te blij zijn. We gaan het proberen.
Okay. Duinbergen en Knoppen. Oh my god, it's amazing. Yes. Really? Thank you so much. Er is aansluiting met de IC-trein naar... Thanks. Oké mensen, we hebben nog kunnen ruilen voor dit. We hebben de boodschap wel vergeten zeggen aan de man. Want ik was de boodschap vergeten. Ja, het was een beetje een gemene boodschap. Anyway, hij heeft dat gegeven mij als boodschap van kijk, ik wou daar net iets kopen voor te eten. Maar ik vond niks lekker in de automaat. En dit gaat smaken. Dus ik heb eten voor op de trein. Dus dank je aan iedereen die vandaag geruild heeft. We hebben leuke dingen gezien, leuke mensen gezien. Ja, leuke dag gehad. Toch? Dat is toch een leuke dag gehad? Nee, jawel. Yay, Dat was een goede dag. Kijk ook op zijn kanaal. Het is niet zeker, maar misschien staat er ook een video met mij. Het was eigenlijk heel raar als we het opgenomen hadden. Dus ik weet niet als hij er iets gaat kunnen van maken. Maar waarschijnlijk ja, weet je niet. Ja. Dus laat zeker gaan checken. En we gaan stoppen. Nee, ja. Subscribe zeker op zijn kanaal. De linkjes staan hieronder van mij ook. Jullie kent wel. Die dudes op de achtergrond willen echt in de vlog komen. Dus ja, geef ze even een shout-out naar die dudes, oké? Ja, volg mij op Instagram. Xwouty, abonneer mij. Ik wil al de subs van Bo. Ja, dus dat was. Dat is dus nog iemand dat geprofiteerd heeft van mij. En dat hij ook gebruikt heeft in zijn video. Sub op mij, girls! Oké, dus ik ga het hierbij laten. Totdat ik er weer zie. Met of zonder een levensboodschap of voorwerp voor te ruilen. Goed, doei! Never ever meet another cracker so frosty.